Foppe de Haan en Siep van der Ploeg van de morgen het startschot jong voor de wieken van de Zwarg in Friesland. Foppe bezocht het tuincentrum Passiflora van Talent in Drachten. Bij Passiflora werk je 24 cliënten met een beheining. Doel van de wieken is om het werk van de maaiwerkers in de Zwarg meer aandacht te jan. Provinciale dieken binnen in de oren het hier veiliger worden. In 2003 kwamen landelijk 249 mensen om het leven bij ongelukken. 10 jaar later winnen dat er 100. Toch binnen provinciale dieken nog hield de gevaarlijkste. Dat 1 op de 4 ongelukken gebeurt. Maar het afschaffen van het molkwotum moet de boeren meer als ondernemer denken en de vooruitontwikkelings volgen, zei de boerenorganisatie LTO. Na je wieken verdwijnt na 31 jaar het molkwotum. Boeren kunnen dan haar capaciteit uitbreiden. Aan de andere kant joeg het molkwotum van boeren ik rest. Je mocht hem toch net meer produceren. Het Friesdamje zou een vrouw tinksport willen kennen, hopen de organisatie van het Friesdam-evenement Friesland Open, na je wieken in Frensje. Ik vroeg het kampioen Alexander Georgiev en oud-kampioen door mij. Bij gewoon damjen mag je alleen nog skiën en slaan, maar bij Friesdamjen mag je ik rug uit en oud-west slaan. Joen en vannacht helder waar, maar kans op mist. Het wordt zo'n 3 graden, mogelijk frost aan de groen. Morgen maait iets waar maar zinnen en dan wordt het zo'n 14 graden.